Het is inmiddels ochtend, zoals je kunt zien. En echt een plaatje van een schub. Tevreden? Fucking mooi. Ja, daar doe je het voor deze vissen. Terugzetten. Mooie vis, ik zeg gaan. Nou, dat is waarschijnlijk de laatste van ons stuurmeeravontuur. Het is echt een hele mooie vis.
toch niet de laatste vis van de sessie. Gewoon nog een mooie spiegel erachteraan. Waarom ook niet? Zo. We hebben inmiddels de stuw weer verlaten. We zijn onderweg naar de rivier. Dus kijken of we er daar nog wat uit kunnen tikken. Voordat we naar huis gaan. Maar zo geniet zo. Het is inmiddels onze tweede dag op de rivier. En ja, echt goed is het nog niet gegaan. We hebben één karper verspeeld. Raymond die heeft zoveel kopvogels gevangen dat hij gewoon zijn hengel tegen de tent heeft gezet en heeft gezegd: nee, rot maar op. Dus we gaan zo meteen de boel inpakken en dan gaan we naar een andere stek toe. Dan gaan we eens kijken wat het daar is. Dat is mooi hè zo. Net alsof ik een selfie stick heb, maar is het niet. Dat is voor mijn arm, kijk. Dat is voor mijn arm. Nou, dat was stek 1. We gaan nou eens eventjes voorraad inslaan. En dan op naar de volgende. En dan hopen dat we daar wel wat gevangen krijgen. We komen op de tweede stek. En daar is onze held aan het voeren. Waar zit hij dan? Op zijn platform met zijn hoekbank. En zijn elektromotor. Ikea, jongen. Alles van Ikea. Gewoon het water te vissen. Dat is grappig, want er zit daar dus verderop ook iemand te vissen links. En die zit in dat lelieveld te vissen. En die gast die komt met zijn boot, met zijn ding aan. En die boort gewoon dat ding pots in het lelieveld. En die legt hem gewoon stil. En we zijn weer onderweg. Raymond gaat jullie eventjes kort vertellen hoe de afgelopen nacht verliep. Ik denk kut. 10 komt voor het rijden. 10 kop voor ons rijk en 3 keer kut. Nou, dat zegt genoeg. We gaan een stukje doorrijden en dan pakken we een kanaaltje mee. Misschien dat ze daar wel actief zijn. Het is erg warm, dus het zou kunnen als allemaal van pampers liggen. Maar hey, we gaan het gewoon proberen. Hey, daar is hij weer. Het zandstenige bootje, zoals we ze in Minecraft altijd bouwden. Nou, zonder zonder. We zijn bij het kanaaltje en het is zo ongelooflijk heet. De zon heeft de hele tijd de hele dag staan branden. Zoals je kan zien achter mij is die net over de bergen. Dus we zijn nu ook bezig met tentenkamp aan het opzetten, want dat was allemaal niet te doen. De hele dag in de schaduw gezeten van die boom. Mooi klein kanaaltje. Het valt voor je heel goed gevangen. Het onmogelijke is gebeurd.
de eerste vis heeft zich gemeld. Kijken of we er nog wat meer uit kunnen slepen dan. Inmiddels weer onderweg naar een volgende stek. En moet je lucht eens zien. Pikzwart, dat wordt spannend. Drama. Dat is ook nooit goed, hè? Dan is het 30 graden, veel te warm, 34 graden. Kom je hier naar regent het en is het 21 graden. Het is ongelooflijk, het is nooit goed. Zo, aangekomen op de nieuwe stek. Een kleine wandeling, maar dan beland je ook echt in het paradijs. De komende dagen lekker bivakeren. En wie komt er aan in de verte met al onze spulletjes? Die bol uit Tilburg. Dit was dan stek 4, de 4 stekje. En we hebben het gisteren voor elkaar gekregen, zoals je hebt kunnen zien, om een spiegeltje te vangen. En het weer is compleet omgeslagen. Van 30 graden naar en de volle bak zon naar de volle bak wind en 20 graden. En het is erg lekker. Maar we gaan opruimen en dan is het de bedoeling dat we naar een... weer naar een andere rivier gaan, een stukje rijden van hier. En dan zitten we daar onze laatste paar dagen uit. Het voorjaar een hele mooie bak kunnen vangen, een hele mooie schubkaper. Dus we gaan het zien. What the fuck is dit, jongen? Kutselfie. Nu al. Nou, eindelijk aangekomen op waarschijnlijk de laatste stek. Een beetje mee zit en is genieten geblazen. Ik zal het laten zien. Onwijs rustig, onwijs mooi. Maar, en dat is wel, Raymond heeft voor mij een geluksamuletje geregeld. Ik zal het even laten zien. Het is een ballon van de Kwik. Een echte. Ja, ja. En die ballon die gaat ervoor zorgen dat we hier lekker vis gaan vangen. Laat jij maar eens even zien hoe je gevangen hebt net. En zo, kuipertje. Hartstikke mooi.
Kijk eens. Ik zeg, dit zijn kei mooie vissen die we hier vangen. Niet dan? Zeker. Daar doen we het voor. Dan doen we zo. Kuiltje. Luchtgaatjes. Onwijs professioneel. Hoppa. En een nacht niks vangen. Een dag niks vangen en een nacht niks vangen. Een hele mooie schub. In netje, hardste plaats. 17-6. Nou, weer terug in Nederland en natuurlijk, je rijdt de grens over volle bak regen. Is niet anders. Onze trip die zit er weer op. We doen het in uitlaaien en dan is het mooi geweest. Misschien dat we dan over een week of twee, drie nog even een keertje terug kunnen, maar tot die tijd zitten we vast in Nederland. Is het koos of visdoos? Koos visloos, ja. Godverdorie. Piep, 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 piep. Ja, ja. Ik denk dat is een hele grote. De handschoen verraadt het misschien al. Een gladjakker. 25 kilo. Kijk, en dat is natuurlijk zo dat ik dan midden in de nacht een meerval vang van 25 kilo. En ja, dan kan Raymond natuurlijk niet achterblijven, is niet? Nee. Nou, kom maar op dan, showen. Kijk, had hij niet vertild? Op de wade, aan het vieren. En een beetje te witvis inderdaad, vierderengeltje. Op de maaikes. En het is weer feest. Jazeker. Het is de knollensessie. Ouderwets. Knollen tikken. Maar er geef er geen zak om. Dat maakt niet uit. Nee, iedere vis is er eentje. En daar is deze ook weer eentje van. Ik vind het echt heel mooi. Het zijn onwijs mooie vissen.